De numerus fixus, oftewel vastgesteld aantal nieuwe studenten voor de medische faculteit, is weer teruggebracht naar 60. Onderwijsminister Lilian Ferrier had de vorige week bekendgemaakt dat de numerus fixus naar 20 was gebracht. Volgens de bewindsvrouw was dit nodig vanwege de vele problemen waarmee het NWI geconfronteerd is. Deze mededeling heeft voor veel beroering gezorgd in de gemeenschap. President Desi Bouterse zei vandaag op een persconferentie in het perscentrum dat de numerus fixus vanaf 2015 van 20 naar 60 was gebracht. De regering vond toen dat dit nodig was voor de volksgezondheid. Tegelijkertijd weet u ook dat wij studenten hebben in het buitenland. We hebben studenten die ook teruggekeerd zijn inmiddels. We brengen de aandacht in Georgië. We hebben nu er 15 artsen, studenten in Servië. We hebben er ruim 40 in Cuba. Kortom, we nemen deze zaak heel serieus. En we zijn blij dat de gemeenschap mee heeft gereageerd. Of zodanig op basis van ons denken heeft gereageerd toen werd aangekondigd dat de numerus fixus teruggebracht zou worden van 60 weer naar 20. En dat heeft allemaal te maken gehad met de eigenlijk technische omstandigheden waarin de studenten komen te verkeren en waarin het proces waarmee we bezig zijn enorm veel stagnatie oploopt. Lilian Ferrier gaf aan dat het besluit om het aantal terug te brengen naar 20 was genomen op verzoek van de besturen van het MWI en de ADECUS. Volgens de bewindsvrouw was de grondslag van dit besluit de technische problemen waarmee het MWI al jaren kampt. Het verhogen van de numerus fixus heeft met zich meegebracht dat er een opstopping ontstond in de doorstroming van de studenten, waardoor ze langer deden over de medische opleiding. In de praktijk zien we dat er een verstopping is gekomen met betrekking tot juist het doorlopen van die klinische fase. We hebben op het ogenblik 90 studenten die nog de klinische fase moeten doorlopen. Maar het aantal specialisten dat deze studenten begeleidt is niet voldoende. Waardoor de klinische fase dus veel langer duurt. Onze opleiding duurt dus nu 8, 9, 10 jaar. En dat was de overweging om te zeggen van misschien moeten we de toestroom beperken en dan kijken hoe we, zeker dat met betrekking tot de specialisten die we nodig hebben, om dat in te vullen. Het probleem, het technisch probleem, is kan opgelost worden nogmaals, dankzij de president. Er zijn fondsen ter beschikking. Maar dat stukje van de klinische fase moeten we dan gaan bekijken hoe we dat gaan doen. Dat was onderwijsminister Ferrier vandaag op de persconferentie van de president over de numerus fixus, oftewel het vastgestelde aantal voor het Medisch Wetenschappelijk Instituut. De numerus fixus is teruggedraaid naar 60.